Ahoy, Hoi, goeiedag. hoe kan dit? Die iglo's is verdwenen. Ja, helaas, maar het waar, juster. Jerry juster rek op PR1 dus zo. Maar je had een weekje stien, dus de helft van wat ik zei. Hoe lang denk je dat het ding nog steen zit? Nou, als het net sloot wordt, dan denk ik dat het nog maar 12 weken zit. Maar het zag er net samen in met zulke blakken. Ik had houtplanken en zo had ik alles erin om het dak te verstevigen. Hoe maakt dat nou? Ja, vertoef je bij mensen. Mensen zitten gewoon voor roes met de shin. Maar ja, ik vind het prachtig mooi, dus ik kan me prima vermaken. Nou ja, mooi. Ja, mooi maken maar hoor. Ja, lekker tegen. Toen zeiden ze dus in de ziektewet en daarom is dit in deze iglo te bouwen. Ja, kan je dus uitleggen hoe dat precies zit? Nou, ik werk altijd bij een maatje van mij. En daar ga ik altijd gewoon op werk geweest. En toen ben ik een keer zelf op het voetballen. Toen is mijn kruisband gescoord. Dan moest ik een operatie, 28 november. Nou, dan moest ik 4 tot 4 maanden moest ik daar maar zitten. Ja, ik heb wel volle haatreacties gekregen en dan zei van ja, dat die baas zit maar net shit. Nou, en die knieën is ook wel wat goed, dus ik kan ook wel werken. Ik zou wel op die reacties reageren van ja, dat wist net wat ik voor werk doe, maar ja, dat is echt weg. Dan kijk ik daarop in en dan vinden mensen dat ik alleen maar leuker. Dus ik dacht van nou, let dat ik maar lekker zitten al, ja. De baas die vond me mooi, maar die kwam die Jonas kwam er direct nog een bij me. Die zei van nou, dat kunnen we wel aan het werk. Toen zei ik ja, ik ken eigenlijk wel, maar ja, het is meer maar de knibbels, dus staat door de knibbels. Maar ja, ik hoop dat ik gewoon even zo snel mogelijk kon werken in. Want ja, de hele dag natuurlijk vind ik niet doen wat ik al zei. En ja, ik ben liever in die ontwerken hoor, dat doet mijn baas ook wel. Dus ja, maar nee, ik werk gewoon hard ontwerken en dan kunnen we wel even wat.